Ik praat hier verder met Bart van der Ven. Bart, welkom. Wanneer wordt bij Dine Pap, bij Jan, geconstateerd dat hij aan dementie leed? Het is eigenlijk al rond 2005 is het eigenlijk al begonnen met symptomen van vergeetachtigheid. Dat er zelfs iets had van wat gebeurt. Dat is niet helemaal normaal. En eigenlijk in 2010 heeft hij de definitieve diagnose van Alzheimer gekregen in het ziekenhuis van Maastricht. Wie kwam daar binnen? Ja, dat is heel raar is dat. Daar is natuurlijk al de verwachting dat het Alzheimer zal zien. Nee, ik kan twijfels er nog veel. En als je de diagnose krijgt, dan komt dat wel echt al op 10 dagen. En dan is het ook echt zo van, ja, je hebt de diagnose, maar we kunnen gewoon niks doen aan de ziekte Alzheimer. Nu was eigenlijk meteen dezelfde dag weer terugverwezen naar het perifere ziekenhuis van Venlo. En dan loopt ze naar buiten met een diagnose waarvan ze wat ga je ze ermee doen? Ik kan ze niks mee doen. En zo is ze dan naar buiten gestuurd. Wat was Dine Pap voor een mens op het moment dat hij die diagnose kreeg? Ja, ik vond mezelf altijd wel een papliek. Hij is heel erg druk, altijd met van allerlei organisatie dingen bezig. Altijd goed gehumeurd, goede zin, hele vriendelijke, sociale man. Dat is eigenlijk nog steeds weer, maar dat typeerde hem wel. Dus dat is ook heel raar, want ja, hij wist natuurlijk de diagnose zelf ook in het huurse. En dat is gewoon, dat is apart wie ze daar zelf mee omgaat. Ja. Nou zien we gisteren even bij Pap op bezoek geweest. Ja, klopt, ja. Die moeder was erbij. Laten we even kijken wie het is bij die vader. Want eigenlijk ging alles zoals dat normaal ook heet gisteren, hè? Zo ongeveer. Dat was ook gewoon een goed bezoekje. Ja. Het werd gisteren altijd een goede dag, moet ik er wel bij zeggen. Dus volgens mij gaat hij in de gaten dat er goede dingen op het programma stonden vandaag. Dus dat is wel fijn. Ja. Oké, op bezoek bij Jan van der Ven. Ik help met aanvassen, Jan. Kun je dat maar alleen doen? Nee. Wat ja? Ja. Help ze die even mee. De hand op druk, dat schudt niet op. Nee. Kijk eens. Ja. Pak ze dat. Geen zin, hè, nu? Dat zag ze vroeger altijd. Ja? En vrouwenhanden en paardentan mogen nooit stilstaan. Kan ze dat? Ja. Even dansen? Ja, ja. Wil ze dansen met mij? Jangen de peren, is dat? Het is een hydraat. Die vallen er bijna af, ja. Ja. Zie je die kiep? Ja. Kijk waar de kninkjes zien. Ja, dat is goed. Kijk. Nee, zie je die knie? Nee, hè? Daar zit het toch? Nee, dat moet je zelf weten. Moet ze zelf weten, ja. Kijk, die hebben gegraven. Naar die kamer? Ja? Kom maar. Kom maar, laten we even de kaart samen kijken. Ja? Kom maar. Kom maar. Is het mij? Ja. Kom maar. Is het dat? Beppe, je nou hoi. Oh ja? Ja. Kijk, Dat is goed met hem. dat is Beppe, hè? Ja, hier. Zie je dat nou? Dansen. Huh? Ik zie je wel te dansen, toch? Of niet? Ja. Hè? Oh, wil wij dan dansen? Wie is het punt dat is voor de maken, joh? Hoe je dansen? Wat is dat, hè? Kijk toch, zeg maar Beppie toch? Je zwaaien, Beppie. Hoe Beppie dat kussen? Suze. Ja, zussen het. Kijk, je hebt dat ze dat gehuurd, dat ze weer open weer. Ja. Femke en ik kregen een babytje dadelijk in maart. Wat voor papa? Oh, Dat is dat leuk? Dan weer ze weer open. Hè? Is dat? Van Femke en mij. Hè? kom misschien. Dat is fijn, hè, joh? Oh. Ja, en dan moeten we een paar hebben. Dat is feest, weer ze weer open. Ja. Er is er nog een klein kindje. Dat is mooi, hè? Jo? Papa is dat alles eerst, hè? Ja. Dat scheelt. Dat mag invullen, hè? Het allereerste verteld, ja. Dat is waar. Nooit gezegd. Ja, nogmaals, we kunnen mensen niet zomaar beter maken, maar we kunnen het leven wel aangenamer maken voor mensen met Alzheimer, mensen die dementeren. Dus bel, daar hebben we geld voor nodig, Limburg. 088 0080 123. Bart, als we dan kijken naar de laatste inzoom op Pap zijn gezicht,
dan zie je dat het komt niet allemaal meer binnen. Hè? Nee, dat klopt, ja. Nou, ik was net eigenlijk aan het denken, we zitten even Alzheimer en we kunnen er helaas nog niks aan doen. Daarom zitten we hier ook vandaag en zijn we blij dat we een steentje kunnen bijdragen. Maar ja, ik heb altijd zoiets in het leven, de kans op mij blijven zitten met het feit dat hij een vader Alzheimer heeft. Maar daar helpt ze niks mee. Dus ik probeer van ieder moment het te pakken. En... Want je showt pap overal naartoe, hè? Zo min of meer. Ja, klopt, ja. En we zijn een beetje weers. We gaan altijd tegen de instructies en de voorschriften van de artsen in. Dus we zijn bijvoorbeeld 2 jaar geleden zijn we nog bij Beppie in Spanje geweest in het huis. Terwijl de artsen zeggen van rust, regelmatig reinheid. Maar we hebben zoiets van probeer gewoon te kijken, wordt pap zelf nog eens aan. En we gaan overal mee heen. En in Spanje hebben we de mooiste weg gehad van de laatste jaren. Maar dat is bij iedereen natuurlijk weer anders. Hè? Of de kent die prikkels aan, of de kent dat niet aan. Maar hoe werkt dat dan op een verjaardagsfeestje? Zien mensen dan niet, voelen ze zich niet gegeneerd als je door op hun feestje aankomt met pap? Ja, gegeneerd weet ik niet. Mensen vinden het, merk je altijd dat mensen het lastig vinden. Aan de andere kant heb je ook mensen die het juist wel goed vinden dat we gewoon. Maar dat is gewoon, het blijft lastig. Want ja, pap moest dan een beetje helpen met flyen. En dat gaat dan 9 van de 10 keer het eroverheen en zo. Maar ik heb altijd zoiets, dat is gewoon mijn vader. Dus we zijn hier normaal ook gekomen, dus komen we nu ook in. Maar is dat eigenlijk ook waar het om draait? Dat ze het proberen om te draaien. En dat ze die mensen ook onder de mensen brengt. In het geval van die vader. Gang er mij naar buiten en zorg dat er ook bewustzijn wordt gekweekt. En dat de kennis dat denk ik zeker, ja. We zijn ook overal naar de supermarkt en zo met hem heen gewoon. Ja, daar hebben ze mensen dan denken ze, wat heb ik nou in de kassen staan? Dan pak gewoon de boodschappen van degene norm, leggen het op de band neer. En de cashier heeft zoiets, wat is dit? Of met kindjes is pap gewoon altijd heel leuk. Maar als ze niet weten wat pap zeker is en pap is nu pas 64. Ja, dan hebben ze elders die denken, wat is dat maar met mijn vader doen? Maar dat legt ze uit uit. En dat, ja, is het eigenlijk heel vanzelfsprekend geweest dat we pap eigenlijk overal bij blijven betrekken. De heeft wel eens in de hoor, zei ze zelf ook al, met behandelend artsen en zo. Maar de heeft zelf ook die kennis opgedaan in de medische wereld, toch? Of niet? Ik ben zelf ook verzorgende IG. Ik heb zelf van hoe het nou verpleegkundige en teamleider. Ik heb zelf ook met dementerende mensen gewerkt. Dus ja, en nu ben ik ook voor mezelf aan het oriënteren of ik zelf een woonzorginstelling kan beginnen. Ook voor mensen met dementie. Dus wie liefdevol, we zijn gisteren zelf bij pap geweest, wie de zorg omgaat met mensen wie pap. En daar zijn we gewoon heel erg dankbaar voor. Er zijn ook mensen die vrijwilligers zien en die komen. En dat, ja, ik kijk vooral naar de positieve dingen, wie het woord natuurlijk ook is. Nou, laten we het hopen dat ze het van de grond krijgt met die ervaringen in de zorg en die ervaringen met pap. Heel veel succes ermee. Dankjewel dat ze hier was.